ik schrijf een pakkend liedje. Een goed refrein met een leuk melodietje. Een melodie dat hangen blijft. Gegarandeerd een alarmschijf. Maar nu heb ik een probleem. Het lied is pakkend, maar te extreem. Het gaat maar door en het houdt niet op. Ik krijg dat klote lied niet uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje niet meer uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Oh mijn God, hoe kwam ik eraan? Hoe kom ik eraf? Wat heb ik gedaan? Ik fluit het liedje de hele dag en het riedelt door mijn hoofd de hele nacht. Ik lig nog wakker, maar het is alweer licht. Ik doe echt geen oog meer dicht. In al mijn wanhoop bid ik tot God. Oh, haal dat klote lied toch uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje niet meer uit mijn kop. Niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Als ochtends vroeg de wekker gaat, hoor ik daar opeens die klote plaat. Het is nog erger dan ik had verwacht, want het wordt zelfs gedraaid op 538. Alle zenders draaien het non-stop en iedereen heeft het in zijn kop. Mijn oprechte excuses hiervoor, want heel Nederland zingt nu in koor. Ik krijg dat klote deuntje maar niet uit mijn kop. Maar niet uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet uit mijn kop. Maar niet uit mijn kop. Ik krijg dat klote deuntje maar niet meer uit mijn kop. Wat een klote lied zeg.